Alle leden van de Alverstedenvereniging maaien van Takkenwinterau meedoen aan een Alverstedentocht. Haast unaniem stemden de leden op de algemene ledengeerkomst in het WTC Expo in Ljouwert. Joertien bij het vaststel van het bestuur om alle leden stadrjocht te gaan. Zo'n 1998 weer de sprake van leden met stadrjocht en stadkans. Voorzitter Wieling spreekt van een historische gebeurtenis. Nou, wij zien volgens mij 98% voor. Het betekent dat wij vanaf 15, 16 uur leden vregen dat ze alle starten kunnen. Ja, dat is een hele grote verhoring. We hebben altijd nog 10.000 die het net mooi dan mochten als er een tocht is. Luidt ik een grote opdracht voor u om de laatste punten die te binnen op te lossen. Maar het is wel een heel bijzonder besluit na 1998. Al worden er toch gewoon leden kritische vraagtekens zet. Ik heb alleen een paar vragen over veiligheid en met name over in donker schaatsen, als je snel schaatst. Nou, wij garanderen de veiligheidstrocht te werkje maar 15 centimeter is. Dat is net als je voor. Dat is punt 1. Punt 2. We hebben nogal aandacht voor de communicatie. We gingen mensen uitrusten met transponders, zodat we precies volgen kunnen wie het weer op het ijs is. En ja, wij zullen een heel aantal onvullende maatregelen nemen moeten. Als het gaat om snits, om het starten, om het stempelen en alles wat erbij is. Dus er lijkt nog een bultenwerk. Maar daarmee denken wij dat we de veiligheid garanderen kunnen. Maar de instemming van de leden is het bestuur er nog net. Op de route moeten kniepenpunten onpast worden. Dat geldt voor Wietmassum. Altijd een punt waar een heel soort klunt worden moet. En dat geldt ook voor de Luts en het Sletermar. Kimzut? En Kimzut, ja, er ook bij. Dus wij gaan no zien dit komende jaar hoe we al van tevoren oplossingen bedenken kunnen die het makkelijker maken om aan te klunen. De wijziging giet takken in en geldt dus nog net voor een mogelijke tocht deze winter. Naast het onpasje van het stadbeleid wat er Auskiernaam van ijsmaster Jan Oostenbrug. Zo'n 2002 wie hij in dienst van de Alverstedenvereniging. En van het Friesk IJsboen. Die dubbelfunctie paste het meer voor het bestuur. Ik ben als voorzitter van de Friese IJsboen en Friese IJsmaster, om die titel maar even te broeken, ben wij verantwoordelijk voor het ijs in de eerste 12 centimeter. Het is eigenlijk een historisch moment in Friesland dat eigenlijk de IJsmaster verdwenen is bij de Alversteden en dat die zie ik eigenlijk al in mijn dubbelrol natuurlijk bij de Friese IJsboen, dat hij daar nog markeert is toch een overeenkomst. Dus het ene is het geval van het horen.